Is dat lintje al binnen inmiddels? Het wat? Het lintje. Wat voor... Ja, ik heb meterslintje naast gelegd, maar ik weet niet of dat is wat je bedoelt. Die koninklijke onderscheiding. Je was natuurlijk al de koning van de Polonaise. Dan ook nog ambassadeur van Nijmegen. Ja, ik zeg, dat aanvragen van het lintje, dat kan niet uitblijven. Nou, ik ben nooit zo gek op lintjes. Ik hoef geen lintje. Ik vind het leuker als het publiek denkt, wat leuk wat die man doet. En dat ik hier lekker sta te spelen en dat ik de koning van de Polonaise, dat iemand zegt, jij bent echt de koning van de Polonaise. Maar ik hoef opgespelde dingetjes, daar zorg ik zelf wel voor. Nou, ik had een liedje gemaakt over Nijmegen in het begin van het seizoen. En dus ik heb wel heel veel respons erop gehad. Dus ik heb nu nog steeds heel veel openbare optredens dingen in Nijmegen waar ze allemaal steeds bellen. Ronnie moet even komen, want hij moet wel bij de Haring, bij het Haringfeestje, bij de Nijmegen Kookt, bij allerlei evenementen moet ik wel verschijnen om dat liedje Nijmegen te doen. Maar dat doe ik graag, want ik ben gek op die stad. Ik ben geboren Drent. Dus ik heb overal gezeten, ik ben geboren Drent. Ik zit nu al 30 jaar in Nijmegen. En mensen vragen hoe kom je aan je accent? Ja, ik heb ook een hele tijd in de Randstad gezeten. Dus ja, ik heb in Almere gewoond in de Bouwmeesterbuurt. In de tweede Lied was. Dus ja, nou ja, goed. Ja, je moet altijd openstaan voor nieuwe dingetjes. Nou, dat doe ik dus ook wel. Dus ik heb nu bijvoorbeeld... Kijk, mensen kennen mij van feestliedje. En nou dacht ik met dat Nijmegen... ik ga eens een keer weer proberen om een rustig lied te maken. Kijk, met de Johnny's hadden we Annemarie. We hebben meerdere rustige liedjes gemaakt, 2 armen om me heen. En dit is me eigenlijk goed bevallen. Dus ik ben nu weer bezig met een liedje wat iets meer wat rustiger is. Ik hoop 1 september dat ik dan, zal ik maar zeggen, het singeltje klaar kan hebben. En het is een single voor richting de Oktoberfeesten. Vanaf dag 1 met een clipje? Ja, dat hoop ik wel. Ga ik wel mijn best doen. Want je hebt niet alles in de hand in je leven. Soms gebeuren er gewoon dingen en denk je, slik, dit ken ik ook nog. Ja, zo gaat het soms. Maar dit deinzen we niet voor terug, we gaan gewoon door.